het Bouwjongerencentrum snel van start. Populaire babynamen Venray. Het is vandaag 18 januari, dit is het PNMA-journaal. Ieder jaar wordt de nationale voorleeswedstrijd voor groep 7 en 8 gehouden. Iedere school kiest zijn eigen voorleeskampioen. Vervolgens worden in de voorrondes 12 provinciale winnaars gekozen. Die strijden tijdens de landelijke finale op 29 mei om de nationale voorleeskampioen te worden. Op woensdagmorgen 23 januari openen de voorleeskampioenen van de basisscholen in de gemeente Horst aan de Maas en Venray de nationale voorleesdagen. De nationale voorleesdagen worden georganiseerd voor kinderen van 0 tot 6 jaar. De voorleeskampioenen gaan voorlezen uit één van de prentenboeken van de top 10 op een andere basisschool dan dat zij zelf zitten. Op deze manier hebben ze een extra oefening voor de lokale ronde op 23 februari. Dan strijden de voorleeskampioenen tegen elkaar. Een jaar geleden werd definitief besloten dat de jongeren van Venray een plek krijgen in een nieuw jongerencentrum op de Wieën. Nu een jaar later is het nieuwe jongerencentrum weer een stap dichterbij. De architect heeft de tekeningen klaar en de bouw kan snel van start gaan. Een positief bericht voor de stichting Poppodium, die zich al lange tijd inzet voor een plek voor jongeren. Ja, dat is natuurlijk geweldig nieuws. We hebben daar al jaren voor gestreden om nou uiteindelijk ons eigen jongerenhonk te krijgen. En nu gaat het echt gerealiseerd worden, dus ja, dat is natuurlijk supergoed nieuws voor ons. De bedoeling is dat het jongerencentrum eind dit jaar de deuren opent. Het Poppodium is op dit moment gevestigd in de oude kantine van Sporthal De Wetteling. Hier kunnen zij tot eind juni inblijven. Het Poppodium heeft dan dus een tijd geen onderkomen. De stichting heeft nog niet bepaald wat zij in die tijd als overbrugging gaan doen. Ja, we hebben dan inderdaad een overgangssituatie. Ja, dat is een beetje gissen wat we daarmee gaan doen. We kunnen eventueel de invulling van onze activiteiten elders laten plaatsvinden. Dus bijvoorbeeld in een kroeg of in een zaaltje in Venray. We hebben al verschillende aanbiedingen, dus we zouden eventueel elders ondergebracht kunnen worden. Anderzijds willen we de tijd ook gewoon nuttig besteden om ons goed voor te gaan bereiden op het nieuwe jongerenpand. Dus dat we meteen goed van start kunnen gaan als het er daadwerkelijk staat. De stichting Poppodium en Synthese willen zoveel mogelijk jongeren ook daadwerkelijk betrekken bij de invulling van het centrum. Daarom hebben zij verschillende participatieactiviteiten. Nou, ten eerste hebben wij een website, dus gericht op jongeren die daar eventueel hun ideeën kunnen gaan droppen. Die willen we dan gaan verwerken, zeg maar, in het nieuwe te bouwen pand. En daarnaast gaan we ook een festival opzetten, samenwerken met Synthese. Een participatiefestival zou je het kunnen noemen. Het heeft nog geen echte werknaam. En daar gaan, zeg maar, allemaal jongeren een ding kunnen doen. Die kunnen gewoon uitgenodigd worden, eventueel ideeën aanbrengen of eventueel als bandje of als poëet, noem het maar op. Iedereen mag daar, zeg maar, zijn ding komen doen. En daar proberen we dan jongeren mee te mobiliseren. Bijvoorbeeld ook achter de bar te zetten, kijken wat het is om echt in een OJC te werken tijdens het festival. Over het participatiefestival zal binnenkort meer bekend worden. Het open podium zal in ieder geval in maart gehouden worden. Traditiegetrouw is Venray weer goed vertegenwoordigd op het Tiener Vastelovend-concours. Het winnen van het TVK vormde ooit het begin van de succesvolle vastelovenscarrière van de stappers. Dit jaar nemen uit de gemeente Venray Seja Moren en de Gebrande Piepers deel aan het TVK. Het TVK vindt dit jaar plaats op zaterdag 26 januari in cultureel centrum Don Bosco in Heel. De liedjesavond begint om 7 uur. Emma en Daan, dat waren in 2012 landelijk de populairste babynamen. Sophie en Bram werden het afgelopen jaar ook veel gekozen. Bij Spring Kinderopvang is er onderzoek gedaan naar de namen hier in Venray en Venlo. En daaruit bleek dat er toch wat verschillen zijn met de nationale populariteit. Wij wijken af van de landelijke trend. Bij ons zijn de namen Bram en Cas voor de jongens en Fenne en Saar voor meisjes heel erg gebruikelijk. En alleen Bram komt daarvan voor in de landelijke top 20. Als we kijken echt in regio Venray, dan hebben we Bram en Ruben die heel veel voorkomen. En voor de meisjes is Liz de meest populaire naam in de omgeving Venray. Hoe doen jullie dat bij Spring? Stel je hebt verschillende Brammen dus in de klas. Hoe gaat dat? Ja, het komt inderdaad wel vaker voor dat we kinderen hebben met dubbele namen. En vaak wordt er dan toch ook gebruik gemaakt van achternaam als het echt duidelijk gemaakt moet worden wie we aan willen spreken. Maar omdat wij kiezen voor een kind-nabije benadering, dus niet van de ene kant van het lokaal roepen naar
de andere kant van het lokaal, is dat vaak makkelijker. Wij lopen naar het kind toe, wij gaan op ooghoogte met het kind zitten en proberen kind nabij het gesprek aan te gaan met een kindje. Dus, Over het algemeen zijn kort maar krachtige namen erg in trek. Er waren ook enkele bijzondere namen bij Spring, zoals Marisol en Tof. Hoeveel nieuwe namen er in 2013 verwelkomd mogen worden, is mede afhankelijk van de maatregelen door het kabinet en de crisis. Daardoor begeven de kinderopvangen zich in zwaar weer. Toch is 2013 ook een feestelijk jaar voor Spring. Spring bestaat als organisatie 40 jaar. En binnen Spring Venray hebben we eigenlijk 4 locaties die een jubileum hebben. 5 BSO-locaties, te weten Alles Kids, Stip en Splash. Die bestaan 5 jaar, willen we dit jaar in het jubileumjaar gaan vieren. En locatie Circus Tent, die bestaat dit jaar 10 jaar als zodanig. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is er een uitzending van Onder 4 Ogen met Milton Kavis te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het droog, maar gaat het wel matig vriezen. Overdag is het bewolkt en blijft het droog. Ook zondag is het bewolkt en is er kans op langdurige sneeuwbuien. Het wordt maximaal -2 graden. We wensen u een fijn weekend en tot maandag.